Rietsleden in Friesland hebben meer te krijgen met agressie en intimidatie als Fjouwer-Jelien. Dat blijkt uit onderzoek van Omroep Friesland en de NOS. Sjoerd Keizer van Sociaal in Noord-Est-Friesland had er in de oude rietsperiode ook les van hoorn. Het is eigenlijk begonnen met een discussie van het AZC hier in Dokkum. Maar eigenlijk ook al eerder in Kolm. Er werd toen sprake van een tweede AZC. Toen hebben we ook al bedreigingen gehad. Schriftelijk wel. Persoonlijke bedreigingen eigenlijk vooral de laatste tijden. En dan via de mail of via Facebook. Ik had dus een mail gekregen op 19 januari 2024. Dat was juist het voorlooptraject van eventueel besluit over een AZC. Meneer Keizer, dus u bent voor een AZC en u steekt een dikke middelvinger op naar de inwoners van Dokkum. Dit soort teksten kreeg het net al in Keizer. In totaal binnen er zo'n 400 rietsleden in Friesland. Onder het onderzoek had 47 Friese rietsleden meedien. Een op de 3 oud-onwoorders te meidje in Hoornhaven met deerbedreigings als schelpartijen. Net alleen nog online, maar ook fysiek. Zij houdt één deelnemer aan bestookte worden terug de boom met brieven. Bij een oorstie een bewoner in de tuin te klaaien. Ik kan er waarschijnlijk boven staan, maar als ze om mijn vrouw komen en om mijn ben en om mijn pakenzeters, dan is het gebeurd. Dat is voor mij dan de grens bereikt. En dat gebeurt ook wel, hè, landelijk. We hadden de burgemeester van Terneuzen is op stap, die man is gewoon persoonlijk benaderen. We hadden mijn buurman gewoon in Ljouwert. Ja, dat gaat heel vier, hè, de auto in de brand steken. Nou, dat gaat niet te vier en dan zou het voor mij gesloten worden. Keizer bleef geen fractievoorzitter van zin in de gemeente Rieën, maar de intimiderende berichten hebben we daar niet mee te krijgen. In maart zal hij als lijsttrekker op een verkiezingslist verschijnen.